Het weer van de morgen wiet. En joh today, nou de sneeuw aan de staan er gewoon voort. En dan kun je toch zien dat die zinnen wat meer kracht heeft in deze tijd van het jaar. Maar het is nog altijd nog vol op winter en op de wien viel dat je het koud aan een gevoelstemperatuur tussen min 4 en min 10. Wel, joen en vannacht. Ja, je zoen ze op de meeste plekken aardig droeg, maar toch nog wel een paar buikjes maar sneeuw. En verder zie ik flink opklarings. Je houdt een temperatuur om het bij de min 4, min 5 graden heen. Ja, in het oosten, het zuidoosten van de provincie misschien wel min zon. Steeds maar op plekken ik matige frost. En dan is het winter. Maar een krachtige wind, nou een matige en krachtige wind uit het noordoosten mee. Dan morgen hoe de wind bekomt wat. We hebben morgen wat zinnen. We hebben misschien een sneeuwbuiken, maar verder is toch op de meeste plekken aardig droeg. En we hebben er aardig wat zinnen bij. Ja, de temperatuur hoe min 1 en plus 1, steeds maar om het vriespunt heen. En dan de wind, nog altijd nu het noordoosten komend. En de wind is matig en vrij krachtig. Daar toch viel het al je wat minder koud aan. En als de zinnen er flink bij is, en die is er flink bij, viel het echt wel nog aan. Uit de Wienwijk. Ik heb misschien nog wel even genietje. Dan terug naar de nacht. Matige frost op de meeste plekken. Min 6, min 7 of min 8. En dan zetten we terug naar het fruitsjoch. Nog altijd winterwaar op woensdag, op toonsdag en op vrijdag. Maar de temperaturen erin staan gewoon al op naar de 1 of de 2 graden boven 0 uur. En we zullen staan gewoon wat minder frost in de nacht. Van woensdag op toonsdag min 5. Van toonsdag op vrijdag nog min 5. Maar van vrijdag op sneeuw min 2. En dan hebben we het uit terug sneeuwbuikjes. Ja, en dan in het weekend beginnen de temperaturen verder omheen. We moeten morgen maar weer even in het winterwaarsje.